De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd gaf Jezus bij zijn onderricht ook deze waarschuwing. Wacht u voor de schriftgeleerden die graag in lange gewaden rondlopen, die zich laten groeten op de markt, belust zijn op de voornaamste zetels in de synagogen en op de ereplaatsen bij de maaltijden, maar die de huizen van de weduwen opslokken, terwijl ze voor de schijn lange gebeden verrichten. Over deze mensen zal een strenger vonnis worden uitgesproken. Hij ging tegenover de offerkist zitten en keek toe hoe het volk koperstukken daarin wierp, terwijl menige rijke er veel in liet vallen. Er kwam ook een arme weduwe, die er 2 penningen ter waarde van 1 cent inwierp. Hij riep nu zijn leerlingen bij zich en sprak: voorwaar ik zeg u, die arme weduwe heeft het meest geofferd van allen die iets in de offerkist wierpen. Allen wierpen ze er iets in van hun overvloed. Maar zij offerde van haar armoe alles, al wat ze bezat, alles waar ze van leven moest. Woord van de Heer. Wij danken God. Vandaag, op deze 32e zondag door het jaar, horen we in 2 lezingen over een weduwe. In de eerste lezing is dat de weduwe te Sarepta. En in het evangelie over de 2 penninkjes van de weduwe die u waarschijnlijk ook wel kent. En je kunt je afvragen, in de eerste lezing is het een hele arme weduwe, dat is ook niet zo gek, die eigenlijk niks meer heeft en de profeet vraagt dan aan haar: breng mij wat te eten. En dan zegt die weduwe: ja, maar ik heb nog maar een beetje meel en een beetje olie en ik ga nu voor het laatst voor mijn zoon en mij een broodje bakken en dan wacht ons de dood. En dan zegt de profeet: ga gerust doen wat u van plan bent, maar bak eerst een broodje voor mij. Spontaan zou je kunnen denken: hoe kan de profeet nou toch zoiets vragen? Als zij al niks meer heeft, vraagt hij ook eerst nog voor zichzelf. Ja, dat is de buitenkant. Zo kun je de dingen beredeneren. Maar zo is niet de boodschap aan de binnenkant. De profeet Elia moest in Israël profeteren dat het langere tijd niet zou regenen, omdat ze niet naar God luisterden. En toen heeft de Heer voor hem gezorgd. Eerst bij een rivier waar er gezorgd werd dat er voedsel kwam. En toen zei hij: ik heb een weduwe opdracht gegeven om voor u te zorgen. En nu komt de profeet bij deze weduwe uit. En ofschoon de profeet hoort dat ze eigenlijk niks heeft, wil hij ook nu weer het vertrouwen hebben, dan zal God toch wel blijkbaar op deze wijze zorgen. En zo wordt het ook in de lezing gezegd, want ofschoon ze dus alles opmaken, mocht de weduwe toch merken dat de volgende dag er toch weer meel was in de kruik. En zo bleef het ook. Dus die weduwe is uitdrukking van een groot godsvertrouwen en zo is ook de profeet. In het evangelie merkt Jezus dat de schriftgeleerden en de farizeeën, die eigenlijk opvolgers zijn van deze profeet, dat ze meer met zichzelf bezig zijn dan met de diepte van het leven. Erger nog, ze profiteren van een religieuze afkomst ten koste van anderen. En dan ziet Jezus die arme weduwe die er 2 penningen ter waarde van 1 cent in de offerkist wierp. Ook hier zou je kunnen zeggen: hoe kan Jezus nou toch die vrouw bewonderen? Die heeft nu helemaal niks meer. Is dat nou niet dom? Je geeft toch niet alles weg? Ja, zo zijn wij misschien wel een beetje. Och, we willen best iets geven van onze overvloed. Maar echt zo durven geven dat het pijn doet, zoals moeder Teresa zo mooi kon zeggen: liefhebben totdat het pijn doet. We zijn in ons land enorm goed verzekerd. We horen bij de best verzekerde landen van onze wereld. Alles is verzekerd. Nou, wie doet je wat? Of zoals ik ooit jong echtpaar tegen mij zei toen ik ze voorzichtig vroeg: goh, bidden jullie ook samen?
Toen zeiden ze tegen mij, ach weet u meneer pastoor, wij hoeven niet te bidden, wij hebben alles. Dat is de pijn van Jezus. Dat we eigenlijk niet zien wat geloven betekent. Namelijk dat je je kunt toevertrouwen. En dat je daarin de overtuiging kunt ontvangen dat er echt iemand is, niet iets, iemand die voor je zorgt. Op dit moment, of de laatste tijd, mag ik als priester meemaken dat er verschillende jongeren zijn die op zoek zijn naar de diepere dingen van het leven. Terwijl het vaak jongeren zijn die aan de buitenkant alles hebben, beginnen opeens ergens te voelen, ik mis iets. Eigenlijk het diepere van het leven. En één jongeman zei tegen mij, ik wil gedoopt worden en mij daarop voorbereiden. Want ik heb het gevoel dat er iemand is die met mij optrekt. Ik heb een moeilijke baan, maar ik voel nu ergens, ik ga niet alleen en ik wil die beter leren kennen. Dat is het geheim van het christelijk leven. Dat je niet alleen gaat, maar dat hij met je optrekt. En dat je je daarvoor zou durven geven. En dan moet ik denken aan een mevrouw die zonder dat ze het wist, dicht bij geloven kwam toen ze zichzelf durfde te geven. Ze zag een mevrouw met een rollator en dat ging allemaal heel moeizaam. En ze dacht bij mezelf, kom op, ik ga daar even naartoe, misschien kan ik die mevrouw helpen. En ze liep daar naar die mevrouw toe en die zei, goh mevrouw, waar wilt u toch naartoe? En ze zei, daar ginds naar de kerk. En ze had de moed, ze dacht, nou, weet u mevrouw, ik loop met u mee tot aan de kerk. Zodat u zeker binnen bent. Nou, ze liep met die mevrouw mee. En toen ze in de kerk kwam, werd ze zo geraakt. En ze werd er zo blij van. Dat ze zei, en de week erop was ik er weer. En ik ben nooit meer weggegaan. Ze had iets van haar rijke tijd durven afgeven aan die mevrouw die zo kwetsbaar was. En kreeg pas in de kerk in de gaten welk een nieuwe rijkdom ze mocht ontvangen, omdat ze zich had durven geven. Het werd een bron van veel vreugde voor haar leven en nu is zij actief in die parochie. Jezus verlangt naar ons geloof. Het is mooi dat jonge mensen in onze dagen gelukkig, ondanks de rijkdom aan de buitenkant, beginnen te ontdekken, maar er ligt een diepere rijkdom die met liefde van doen heeft, waarin je jezelf durft te geven, maar waarin je vooral mag ontdekken dat er iemand is die met ons optrekt, die zorg voor ons heeft en met ons door het leven trekt, zoals wij dat in elke heilige mis mogen vieren. Amen.